Het parcours leidt hier achter ons. Hoe ziet het parcours er precies uit? Een parcours met bal, dat je omheen een slalom je maakt met een karre achter de trekker, een zelfmaker karre. Dat moet onderwijl met ringstutsen worden, dat moet onderwijl door beelden heen rijden worden. Dan als een keer in een garage parkeren en krijgt ze via reden tot het licht begint te draaien, maar behalve de toeter die mij naar gaan. En dan is het gebeurd. En ik heb begrepen dat het op tijd gaat. Het gaat, we hebben 2 parcoursen, het gaat zinwander, maar het gaat sowieso op tijd. Ja. Daar wordt het klassement in opmaken. Maar het is wel leuk dat je een beetje competitie hebt, daarom doen we 2 zinwander. Ik heb begrepen dat de mensen door het algemeen met hun eigen trekker meedoen. Is dat zo? Ja, je bent je eigen trekker, daar ben je toch het handigste mee. Maar voor mensen die net een trekker hebben of net geschikt voor eerst 2 linientrekkers. De deelnemers bestaan die alleen nog uit Malje? Nee, verleden jaar hebben we proberen om de dames extra voor te krijgen, toen wordt net. Maar juist erin, toen hebben we al een aparte oefenjong voor dames aan. Er staan al 16 dames op papier. De prijzen die je van beetje uitdeelt bent, waar bestaan die uit? Gewoon 1, 2 en 3. En we hadden dit hier voor de een knot van Wisselbeker. Die past niet hier meer op een squashmantel. Die kan je gewoon zijn eruit zetten. Binnen, op het terras of waar dan ook. De simmer strielt uit die radio.